Problem these low tides. People stand on rocks and corals. Papa's camera is dus kapot gegaan omdat hij was geïmplodeerd. Maar de duik was wel mooi, want we hadden een scooter, een oude scooter gezien die was gezonken. We hadden heel veel mooi koraal gezien. We zagen 3 keer denk ik wel gewoon hele grote scholen van 1000 vissen of zo. En ja, gewoon nog allemaal regenboogachtige vissen. Dus dat was wel heel mooi.